Hallo allemaal, mijn naam is Marijn en welkom bij mijn eerste video van deze bucketlist. Vandaag praat ik jullie bij over onze groendaken. Veel gebouwen hebben tegenwoordig nog steeds een kaal dak. Deze zijn grijs, heet en ecologisch gezien niet wat je wil. Dit is zonde, want de daken zijn dé kans om de biodiversiteit terug te brengen in de stad. Met ons biodiverse groendak, het Eco-Habitat Roof, geef je het dak een nieuwe functie. Ons groendak wordt geleverd in kant-en-klaar cassettes die meer dan 40 inheemse kruidensoorten bevatten. Denk hierbij aan kruiden, sedum en grassen die jaar rond voedseldekking en nestmateriaal bieden. Het resultaat? Een natuurlijk daklandschap dat meebeweegt met de seizoenen en bijdraagt aan de leefomgeving. Ook praktisch scoort het systeem goed. Het is licht van gewicht, snel te installeren en toepasbaar op zowel nieuwbouw als renovatie. En wilt u nou wel een groendak, maar heeft u nog geen partij die deze aan gaat leggen, dan bieden wij dit vanuit Unitura ook aan. Wilt u nou na het kijken van deze video meer weten over onze groendaken? Kijk dan op onze website of neem contact met mij op.